We know that we are in the right side. So we're going to come to the White House and we will change it from the White House to the black house and dirty house. Just wait for us. And that's it. You better bring my fucking package before I beat you ass. Deze twee personen zijn boos om hele verschillende redenen. Maar achter die verschillende redenen ligt voor één en dezelfde oorzaak. Ik ben Jean-Henrique en dit is het Oud Nieuws Journaal. Jouw update van de geschiedenis van onze toekomst. Afgelopen donderdag en vrijdagnacht hebben de Amerikanen en Britten 60 doelen in Jemen gebombardeerd. Volgens de VS en hun bondgenoten is dit om het internationale scheepsverkeer te beschermen tegen terrorisme. Maar velen in het Midden-Oosten vinden dat de VS juist het terrorisme van Israël steunt. Tegelijkertijd beschuldigt Zuid-Afrika Israël in het internationale gerechtshof van genocide in Gaza. De VS voorzien Israël van geavanceerde wapens en weigeren Israël te veroordelen. In Gaza ontdekte het Israëlische leger een paar dagen eerder een enorme hoeveelheid Chinese wapens. Duizelt het jou nu ook? Misschien zie je weer helder dankzij de geschiedenis. Herinner je nog de Arabische lente van 2011? Bevolkingen in de Arabische wereld kwamen in opstand tegen hun dictators. Met soms succes en soms verwoestende gevolgen. De Arabische lente veroorzaakte een burgeroorlog in Syrië, maar ook in Jemen. Terwijl Syrië alle aandacht kreeg, lieten we Jemen compleet in de steek. In 2011 kwamen de Houthis, een bevolkingsgroep uit het noorden van Jemen, in opstand tegen hun dictator Saleh, die al 30 jaar aan de macht was. De Houthis zijn Sjiïten, terwijl president Saleh en de meerderheid van Jemen Soenitisch zijn. Het zijn de twee hoofdstromen binnen de islam en zorgt voor een verdeeldheid, vergelijkbaar met het protestants-katholieke verschil bij christenen. En net als in het christendom gebeurde, leidt deze verdeeldheid tot dood en verderf. Saoedi-Arabië, het belangrijkste Soenitische land, en Iran, het belangrijkste Sjiïtische land, strijden om de macht in het Midden-Oosten. De opstand van de Houthis in 2011, gesteund door Iran, was een groot succes. Saudi-Arabië kon dit niet accepteren, waardoor het samen met de VS de regering in Jemen militair ondersteunde. Het resultaat was een ongekend menselijk drama. Een burgeroorlog die 10 jaar duurde en 400.000 levens eiste, waarvan 60% jonger dan 5 jaar was. In 2021 zei de VN dat de situatie in Jemen de allerslechtste ter wereld was. En op dit moment hebben 21 miljoen Jemenieten nog steeds noodhulp nodig om te kunnen eten en drinken. De oude Soenitische overheid regeert nu nog over het zuiden van Jemen. Maar de Houthis controleren 2/3 van het land, inclusief de Rode Zeekust. Dat is een van de belangrijkste vaarroutes ter wereld. Het is namelijk de kortste route van Azië naar Europa, door het Suezkanaal. Afgelopen 7 oktober stond Saoedi-Arabië op het punt vrede te sluiten met Israël. Maar toen viel Hamas Israël aan. Ook nu weer gesteund door Iran. Toen Israël als vergelding Gaza bombardeerde, beseften de Houthis welk strategisch machtsmiddel zij hadden met de Rode Zeekust. Terwijl de Israëlische bombardementen de wereld verdeelden, lieten de Houthis als enige hun tanden zien. Ze kwamen met een ultimatum. Zolang het bombarderen van Gaza doorgaat, verstoren wij het scheepsverkeer in de Rode Zee, door alle schepen aan te vallen die gelinkt zijn aan Israël. De Houthis vielen tientallen schepen aan, waardoor ze 20% van het internationale scheepsvrachtverkeer verstoorden. Want schepen varen nu als alternatief helemaal om Afrika heen. En dit zorgt weer voor leveringsproblemen, bijvoorbeeld bij Praxis, Volvo en Tesla.
Vanaf december waarschuwden de Amerikanen de Houthis om te stoppen met het aanvallen van schepen. Maar de maat was echt vol toen de Houthis afgelopen woensdag een raket op een Amerikaans schip lanceerden. Het gevolg was dat de Amerikanen en Britten terugsloegen door de lanceerlocaties in Jemen te bombarderen. Wat denk je? Zijn de Houthis onder de indruk van het Amerikaanse machtsvertoon? Integendeel. Omdat ze simpele mobiele lanceerinstallaties hebben, dreigden ze al diezelfde dag met nieuwe aanvallen. Maar belangrijker, dezelfde media die Jemen al die jaren links liet liggen, zet de Houthis nu onbewust in de spotlight. De Houthis scoren punten, want terwijl steeds meer mensen zich zorgen maken over het Palestijnse leed, laten zij zien dat zij als enige echt opkomen voor de Palestijnen. En de VS, die zijn weer de publieke verliezer. Ze reageren wel militair op de Houthis, maar laten de Israëlische bombardementen op Gaza gewoon doorgaan. Dat ruikt naar een dubbele moraal, toch? Alsof geld het enige is waar ze om geven. Maar er zijn nog twee grote verliezers. Allereerst de Jemenieten. De belemmerde scheepsvaart op de Rode Zee vertraagt ook hun broodnodige internationale noodhulp. En anders dan deze foto van gisteren uit hoofdstad Sanaa suggereert, zijn de Houthis allesbehalve populair in Jemen. Ze voeren er een schrikbewind. TikTokkers, YouTubers, feministen en journalisten die kritiek hebben, belanden jarenlang achter de tralies. Tegenstanders worden zelfs tot slaaf gemaakt. En tot slot lijkt de hele wereld slachtoffer te worden. Terwijl Israël Gaza en de Houthis de Rode Zee blijven bombarderen, verandert het Midden-Oosten in een tikkende tijdbom. Elke kleine escalatie hier kan zomaar uitgroeien tot een grote oorlog. Want als we uitzoomen van het Midden-Oosten, wordt duidelijk dat hier, net als in Oekraïne, een strijd gaande is om de wereldorde en de wereldmacht. Vind jij dit een leuke video? Abonneer je dan nu mijn kanaal.